hero, a hero claims a warrior's heart. But in Whiterun he's having a terrible start. The people won't give him the coin that he needs, so he's homeless for now since he can't buy the deeds. Goedemorgen, middag of avond en welkom terug bij Krimi TV Skyrim seizoen 3. We zijn op een quest. We hebben in Whiterun een paar mensen gesproken. We moeten een mammoth tusk voor Isolde meenemen. Nou is hier net buiten, dit is... ik loop over een muurtje, wat leuk. Dit is uiteraard Whiterun. En hier, ik zie het al op de map, is een kamp. Een giant kamp. En dat giant kamp, daar zitten vaak mammoths. Maar, ik zal je eerlijk vertellen, ik denk niet dat wij met ons hamertje een mammoet kunnen neerslaan. Ik denk dat we daar nog iets te zwak voor zijn. Wat we wel gaan doen is voor Amren, een andere jongen uit Whiterun, zijn familiezwaard terugvinden. Want die heeft hij verloren in de Hot Dream Camp ofzo. Of het is meegenomen door bandieten, zoiets. Een raar verhaal. Dus gaan we daar even heen. Kunnen we gelijk ook wat ijzer mee halen. Want als ik me niet vergis is Halted Stream Camp de grootste deposit van ijzer in het hele spel. Daar is het. Halted Stream Camp. Oh, ze zijn heel agressief. Het zijn dus wel bandits. Oké. Okay. We gaan erop af. Oh, dat was wel mis. Wat nou, bandit? Hier. Ja. Oh, nog meer. Hoppa. Nice. Even kijken. Hup, hup, hup. Hide boots, alles meenemen. Hoppa. Alles wat ook maar een beetje waarde heeft. Cooked beef, lekker. Hup, hup. Hide bracers, oké. Okay. Come on. Yes. Dwars door je hoofd. Pijlen. Grilled leeks, opeten die handel. Eten al vijanden is best handig als je, zeg maar, halverwege een gevecht zit. Dat scheelt je weer een potion. Die ik nu maar even ga nemen. Eentje. Waar zijn ze? Ah, daar. Ik zie hier iemand. Oh, is omgelopen. Come on, boy. Hoppa. Yes! Dat dacht ik ook. Goed, Iron Arrows, Lockpick, Fur Armor, Hide Boots, bla bla bla. Mooi man. Ik zag hier een kist of zag ik dat verkeerd? Nice, kist. Oh. Hier. Gewoon op het begin ook. Klik, mooi man. Wat een feest. Goed. Oh, springen. Leeks, cheese, mammoth snout. Niks aan. We gaan gauw naar binnen om te looten tot en met. En al het ijzer mee te nemen en Amren's familiezwaard terug te vinden. Oh, een badass. Vol ijzeren armor. Huppa, maar wij zijn meer badass. Alsjeblieft, kopstoot from hell. Dragonborn! En dit is exact wat we nodig hebben. Mammoth Tusks voor Isolde. Dus dat komt ook mooi uit. Meest nuttige trap ever. Hoppa. Bandits. Ik lust ze rauw. Rauw met uitjes. Kom op. Eerst jij. Jij bent het vervelendste. Je magic. Hoppa. En level up. Fantastisch. Perfect getimed. We gaan voor health. En we gaan voor... Wat gaan we voor eigenlijk? Two-handed. Of heavy armor. We kunnen niks in heavy armor. Behalve nog eenzelfde... Nog wat extra bescherming. Maar dat is niet nodig, denk ik. Two-handed. Meer schade doen. Hoppa. 40% more damage. Knallen met die hap.
Come on. Yes! Knal dwars door je armor heen en dwars door de grond, zag ik. Maar goed, dat maakt niet uit. We hebben ze verslagen. Yay! Oké. Okay. Family Sword, waar ben je? Hier. Niet slecht. Iron Armor of Illusion. Meenemen. Gratis is gratis. Goed. Ik ga de rest eventjes leeg mijnen. En dan... goodies. Wijn. Ale. Oh, fantastisch. Wat een haul. Boek dat ik nog niet heb. Speltoom. Prima. Ik ga het even leeghalen en dan gaan we terug naar Whiterun. Ah, wat een feest. Even vieren. Hoppa. Oh, lekker. Hoppa. Niemand staat in mijn weg. Come on. Meneer de necromancer. Hoppa. Dat pikken we niet. Hé hey man, ik heb je zwaard gevonden, man. Amaren. I miss the soldier's life, but when I hold my daughter in my arms, I know I made the right choice. Goed voor je. You found it. I've been looking for that blade for months. You took on all those bandits yourself? Yep. Thank you. Here. My father had a favorite sword and shield technique. Let me teach it to you in honor of his memory. Maar ik gebruik geen zwaard en schild. One-handed increased. Block increased. Mooi man. Right then. Daar had ik echt helemaal niks aan. Hey. Wat heb je hier een troep van gemaakt, zeg? Wat zit jij raar? Sigurd. Ga, serieus, ga opstaan of zo. Wauw. Je maakt er wel een beetje een troep van, Hulda. Moet ik eerlijk zeggen. Maar dat doen we met een kamer. Oh. Ja, ik hoef geen twee kamers. Oké. Okay. Hulda, ik weet waar het is. Het is niet moeilijk. Het enige... Huh? Het enige moeilijke is dat ik nog steeds te veel spullen bij me draag van al het ijzermijnen wat ik gedaan heb. Maar morgenochtend even langs Bellathor en his general goods store. En dan verkoop ik weer eventjes een heleboel zooi die ik toch niet nodig heb. Zo, even lekker een slaapje doen. 8 uurtjes. Precies genoeg. Niet te veel, niet te weinig. 8 uur te slaap. Zo, kijk eens aan. En het is ook zo weer voorbij de hele nacht. Well rested. Dus we hebben 8 in-game uren lang. Hebben we 10% extra experience op alles. Bovenop wat we hadden. Oh. Maybe some other time I'll reveal your destiny. Tea leaves, palm. Hoi Sinmeer. The security in Whiterun is terrible. Shameful is what it is. Oké, ik blijf wel uit jouw buurt. Jij bent de man met de grote bijl. Dat kan nooit goed gaan als ik ruzie met jou krijg. Alhoewel. Nee. Ik heb nog niet gedronken. Hey, Isolda. Dat ik jou hier tegenkom, wat leuk. Hier, je man moet staaf ding. As promised, let me show you a thing or two about bargaining. Ah. Don't want some shifty merchant giving you a raw trade. Prima. Speechcraft increased. Mooi man. Oké, Bellathor, al mijn spul verkopen en dan verder. En dan nu een van mijn favoriete manieren om een klein beetje geld te verdienen in dit spel. Ik ga naar de alchemy winkel. En ik koop daar alle ingrediënten. Alles. Zo. Wat ik ook doe, is, voor zover ik dat nog niet gedaan had, ingrediënten, alles wat ik heb, minimaal 1 keer proeven. Dan heb je tenminste 1 effect dat je kunt aflezen, zeg maar. Als het je laatste is die je opeet, geen probleem, je krijgt hier wel winst uit, geloof me nou maar. Deathbell, eentje proeven. Dwarven Oil, Ectoplasm, Elf's Ear. Fire Salt, had ik er ook een van gestolen schijnbaar. Garlic, huppa, Giant's Toe. Glowdust, Hagraven Claw. Heb ik nog een... Nee, ik heb niet meer een Creep Cluster. Dat is jammer, want Creep Clusters... Die heb je wel nodig om een beetje flink geld te verdienen. Maar er zijn meerdere manieren...
Alchemy increased langzaam. Je proeft gewoon alles één keer, zodat je tenminste de eerste, het eerste effect weet. En daarvoor is Experimenter ook handig, omdat je dan alle effecten krijgt te weten. Zo, hoppa, hoppa. Hup, die had ik al. En White Cap, mooi. Die heb ik een hele knal in mijn gezicht van al die bijeffecten. Maar dat geeft niks. We gaan naar de Alchemy Lab. En we maken elke potion waarvan we denken van daar kunnen we winst op maken. Dus Weakness to Fire, 33. Nou, dat is best profitabel. Dit is Stamina, dat is maar 17. Slaan we even over. Restore Magicka, dat is ook niet al te veel waard. Restore Health, Blue Mountain Flower en Wheat. Die hebben we toch nodig, ook voor onszelf. Maar die is het niet waard. Nou, Resist Poison is best duur. Kunnen we twee van maken. Resist Magic. Ik heb een idee dat dit heel duur is. Valt mee, maar het is niet verkeerd. Dus die maken we ook. Die ook. Zo. Die ook 5. Hoppa. Resist Frost. 60. Dat is een flinke prijs. En Fortify Heavy Armor, dus hij is nog duurder dan we dachten. Deze is wel 60, ja. Mooi. Resist Fire. Fly Amanitas en Snowberries. Hoppa. Gewoon doen. Alles doen. We krijgen hier ook lekker veel alchemy levels van. Dat is ook heel belangrijk. Blister Ward. Spider Egg. Even zien. Welke doen we eerst? Eerst deze. Hoppa. Dan doen we deze. Dan doen we deze. Hup, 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 hup. Giant's Toes wil ik altijd houden voor de duurste potion die je kan maken. Dat is Wheat, Giant's Toe en Creep Cluster. Quit Alchemy, yes. Maar zullen we zien, want als ik al deze potions weer verkoop, dan heb ik waarschijnlijk... Oké, eerst deze allemaal. 80. Weakness to Fire. Resist Fire. Resist Frost. Resist Frost. Resist Magic. Resist Poison. Zij heeft nou bijna weer evenveel geld als dat ze mee begon. En des te betere potions je maakt, kun je uiteindelijk hier zelfs winst uithalen. Dus dat is wel lekker. En je houdt ook heel wat ingrediënten over die je later weer kan gebruiken. We zijn een level omhoog. En ik denk dat ik toch wat punten in alchemy ga steken. Dat is ook heel belangrijk, alchemy. Die staat hier. Gaan we heel veel gebruiken en ik wil betere potions maken. We gaan straks voor Physician voor betere Health, Magic en Stamina Potions. En Benefactor voor betere effecten. En waarschijnlijk pakken we ook 3 uit 3 van Experimenter. Maar dat zien we dan wel. En dit is dus die fantastische potion waar ik het over had. Creep Cluster, Giant's Toe en Wheat. En let op. Bam, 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 bam. 588 waard. En dat is dus nog op een laag level zonder perks. Kun je nagaan, als je alle perks wel hebt, hoeveel die dan waard is. Oké, we hebben een beetje... beetje alchemy getraind, beetje potions gemaakt. In het begin moet ik eerlijk zeggen, kost het meer geld dan dat je eraan verdient met potions maken. Dus ga er niet vanuit dat je meteen heel rijk kunt worden. Maar ingrediënten kopen, daar potions van maken en weer doorverkopen is over het algemeen wel een hele goede strategie. Wij gaan echter door naar Jorvasker om op de ouderwetse manier wat geld te verdienen door te vechten. We gaan ons joinen bij de Companions. Voordat we verder gaan met de main quest. Companions hebben hele leuke klusjes. Waar je toch een beetje geld mee kan verdienen. En die klusjes die variëren nogal. Oh god. Nice. Mag ik meedoen? Oh, dat mag dan weer niet. Oh. Nee, ze gaan me echt vermoorden. Oké. Dus ik mag niet meedoen. Oké. Toen is er niet zonder dood te gaan. Wij gaan echter naar beneden. Om eens eventjes met de leider van de Companions te praten. Cardlack Whitemane. En die zit hier, als ik me niet vergis, aan het einde van de hal. Maar ik still hear the call of the blood. We all do. It is our burden to bear. But we can overcome. You have my brother and I, obviously. But I don't know if the rest will go along quite so easily. Leave that to me.
A stranger comes to our hall. Hallo, ik ben een stranger. Greetings, outsider. If you have some business here, speak it. I would like to join the companions. Would you now? Here, let me have a look at you. Yes, perhaps. A certain strength of spirit. Master, you're not truly considering accepting him. I am nobody's master, Vilkas. And last I checked, we had some empty beds in Yorvaskar for those with a fire burning in their hearts. Apologies. But perhaps this isn't the time. I've never even heard of this outsider. Sometimes the famous come to us. Sometimes men and women come to us to seek their fame. The famous, of all the dronken. What matters is their heart. And their arm. Of course. How are you in battle, boy? I can handle myself. That may be so. This is Vilkas. He will test your arm. Fijn. Vilkas, take him out. Welke wil je testen? Oh, buiten? Oh, oké. Okay. Prima. Vilkas, leid de weg. Goh, jij hebt haast. Oké, Vilkas, dus jij wil een potje knokken? Geen enkel probleem. The old man said to have a look at you. So, let's do this. Just have a few swings at me so I can see your form. Don't worry, I can take it. Mooi. Never should have come here. Oh, come on. Pretty good arm you have. Not bad. Next time won't be so easy. You might just make it. But for now, you're still a whelp to us, new blood. So you do what we tell you. Prima. Here's my sword. Go take it up to Yorland to have it sharpened. And be careful. It's probably worth more than you are. Moet jij eens luisteren, vriend? Ik... Oké. Okay. Yorland is hierboven. Op de grote forge. De Skyforge. Ah, hier is het. Nice. Yorland Greymane. Ik heb een zwaard voor je. I'm guessing you're the newcomer then. Dat klopt. Just doing what I'm asked. That attitude would get you far. If you are some stuffy merchant or a Jarl's footstool. Around here... You'll want to learn to live your own life. Remember, nobody rules anybody in the companions. Okay. I'll need to be going. I have a favor to ask. Nou, kom maar op. I've been working on a shield for Aella. My wife is in mourning and I need to get back to her soon. Yeah. I'd be much obliged if you could take this to Aella for me. Oh, ja. Ben er nou toch. Aella's shield. Ze is blijkbaar ergens binnen, dus we gaan even een kijkje nemen waar. Klop, klop. Hoi, Aella. Isgrimor himself wouldn't have the patience to deal with all the rabble around here. Oh, ik heb je schild. Ah, good. I've been waiting for this. Good to see you made it up here. You know this one? I saw him training in the yard with Vilkas. Ah, yes. I heard you gave him quite a thrashing. Don't let deze twee, ja. Do you think you could handle Vilkas in a real fight? Ik ben niet zo'n opschepper. Ah, a man of action. Here, let's have Farkas show you where you'll be resting your head. Prima. Farkas. Farkas. Did you call me? Holy shit. Of course we did, Icebrain. Show this new blood where the rest of the whelps sleep. New blood? Oh, I remember you. Come on, follow me. Leid de weg. Skjor and Aella like to tease me, but they're good people. They challenge us to be our best. Nice to have a new face around. It gets boring here sometimes. I hope we keep you. This can be a rough life. The quarters are up here. Just pick a bed and fall in it when you're tired. Prima. Thelma will keep the place clean. She always has. We can change out there. All right, so here you are. Looks like the others are eager to meet you. Come to me or Aella if you're looking for work. Once you've made a bit of a name for yourself, Skjor and Vilkas might have things for you to do.
Prima. Good luck. Welcome to the Companions. Yay. By the way, if you're looking for something to do, I've gotten a letter about someone needing some muscle right here in Whiterun Hold. Muscle? Okay. I don't know what the fight is about, and that's not our business anyway. Mm-hmm. I just need you to go out there, look tough, and scare this milk drinker into submission. Okay. No more than that. I don't want to hear about a killing, understand? Ja, tuurlijk. Kom ik. Komt helemaal goed. Bring honor to yourself and the companions. By the way, if you're looking for something to do. Nee, dank je. Je hebt me net een baan gegeven. Intimidate Yervar in Whiterun. Oké. Dus we hebben iemand. Elf ears. Nice. Voor mijn alchemy collectie. Oké, dus we slapen hier blijkbaar. We hebben een bed. Geweldig. En een hele vlak aan. The latest recruit, right? Wait, is that right? Wow. Might head down to the meadery later, see what they're brewing up. You can smell the honey on the wind. Wow, een drinker, net als ik. It means when I have troubles, I always have someone on my side. We have shield siblings to keep our backs as dangerous as our fronts, I think. Why did you join the companions? A man of my station has many debts. I'm not much use of labor or learning, but I can throw a punch with the best of them. The companions let me fight for gold, so I fight. Mooi. Zelfde hier. Ja, ja. Goed. Dat was het dan weer voor deze aflevering van Krimi TV. We gaan slapen en de volgende keer gaan we Yervar even een lesje leren. Maar tot dan. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer bij Krimi TV.